Deze robot die last grote constructiedelen van ons chassis. Het product wat nu op de robot zit, zoals u dat achter mij ziet, is voor de stempelpoten van onze kraan. En die worden volledig afgelast. We worden op een apart station gehecht en daarna de robot die last de complete kokerbalk af. Er zijn gevallen waar we misschien nog in 10% van de tijd van eerst hetzelfde werk doen. En volledig geautomatiseerd. Er zijn plekken waar een arm van een mens heel lastig bij kan komen en een arm van een robot heel makkelijk. En een robot is heel goed in het herhalen van hetzelfde kunstje en dat hoef je maar één keer te leren. Nou, we willen steeds meer hijskranen produceren. En we hebben een belangrijk besluit genomen eigenlijk om dat in Nederland te willen doen. En om niet in het Oostblok of in andere landen waar de lonen lager liggen te willen gaan produceren. En we willen onze hijskraan een 100% Nederlands product is en blijft. En met de toenemende vraag naar onze machines hebben we besloten van we moeten gaan automatiseren. We kunnen de mensen niet meer vinden. En dat wordt steeds lastiger, zeker op het gebied van productie van hijskranen. Dat is een enorme groei, die willen we eigenlijk bewerkstelligen in dezelfde ruimte, in dezelfde fabriek. En daarvoor moeten we die slag met automatisering maken. En dus ook voor volgend jaar staan er een tweetal nieuwe robots op het programma om hier operationeel te worden. Wij zijn een half jaar geleden is deze robot hier neergezet. En die samenwerking tussen alle partijen en het opleiden van onze mensen, dat is wel de kracht van het traject.